Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een aflevering van de Toy Soldier. En inderdaad, ik zit binnen. Ziek is een groot woord. Ik heb klachten die overeenkomen met de klachten die je zou kunnen krijgen als je corona hebt. Nou werk ik veel met oudere mensen, ik werk in een crematorium en over het algemeen gelukkig overlijden oudere mensen. En de nabestaanden zijn dan ook vaak wat ouder. En om uit te sluiten dat ik die mensen besmet, en mijn collega's uiteraard, zit ik thuis. Ik wil jullie wel bedanken voor alle berichtjes. En eigenlijk schaam ik me er een beetje voor. Ik had een berichtje gestuurd waarin ik uitlegde wat er aan de hand was. En ik kreeg onder dat berichtje meer dan 300 beterschapsberichtjes. En die 300 beterschapsberichtjes die zou ik graag willen doorpassen naar mensen die het eigenlijk veel harder nodig hebben als mij. Mensen die in het ziekenhuis liggen. Mensen die het veel zwaarder hebben als mij. Ik ga films kijken van jullie. Tenminste, een paar van jullie hebben een video ingezonden. En ik heb jullie gewaarschuwd. Ik ga kritisch naar deze beelden kijken. En daar ga ik er iets over zeggen. Ik hoop dat jullie mij na deze video nog net zo aardig vinden als voor die video. Want misschien dat ik wel dingen ga zeggen die helemaal niet leuk zijn. Maar onthoud dat ik het ze zeg om goede feedback te geven. Zoete broodjes worden niet verkocht. Zachte heelmeesters maken stinkende wonden. Weet ik veel hoe je het allemaal zegt. Als je wat wil leren, dan moet je soms een beetje kritiek kunnen verdragen. En ik heb in die 5 jaar tijd een hele dikke huid opgebouwd. En ik heb een paar keer gedacht van, potverdorie, moeten jullie dat wel tegen mij zeggen? Waarom zeggen jullie dat? En toch heb ik er heel veel van geleerd. Dus ik ga het nu ook doen. Ik ga het terug doen. Laten we beginnen bij Floris. Floris van Vught. Hij staat bekend eigenlijk wel om zijn hoogkwalitatieve beelden. En ik moet eerlijk toegeven dat ik soms wel eens een beetje jaloers ben op zijn beelden. Hij heeft echt, ik denk dat hij een onwijs goede camera heeft. En hij weet ook goed hoe hij ermee om moet gaan. Laat ik dat voorop stellen. Wat beelden betreft echt een topper. Maar we gaan maar even kijken. Misschien dat dat het beste is. In Zuid-Frankrijk ligt een verlaten concertgebouw. Er werden handbalwedstrijden gehouden en rockconcerten. Maar sinds het faillissement van de handbalclub wordt deze concertzaal niet meer gebruikt. Oh, wacht. Dit is het verkeerde muziekje. Niet alleen het verkeerde muziekje, Floris. Maar, kijk maar even. In deel 1 zag je hoe we met een metaaldetector naar Zuid-Limburg gingen om oude overblijfselen te vinden van het leger van Napoleon. We vonden onder andere kogels van de schutterij tot kogels uit het Napoleons tijdperk. Dat is gewoon een 1-op-1 kopie van Govert Zweep. En eigenlijk nog een soort van karikatuur ook. Je doet nog een overdreven stem van hem ook. Niet doen. Niet doen. In deel 2 zie je hoe we verder op zoek gaan naar de overblijfselen van het leger van Napoleon. Zie je hoe mijn droom crasht en hoe we uit moeten kijken voor wilde dieren. En daarnaast zie je hoe we het hoogste punt van heel Nederland bereiken. Oké, ik moet je wel nageven, je levert ontzettend mooie beelden. Het ziet er super uit. Dat punt staat vast, dat staat buiten kijf. Als je deze video opstart, je kijkt, komt er een bepaald verwachtingspatroon. En je denkt, oké, beelden zien er goed uit. Hij heeft erover nagedacht wat hij gaat zeggen. En hij heeft de documentatie bijgezocht die erbij past. Dus dikke pluspunt, toch? Maar eigenlijk, dit zijn niet echt de dingen waarnaar we op zoek zijn. Want Tweede Wereldoorlog is wel leuk, maar de munitie ervan, ja, dat is toch niet helemaal mijn ding. Maar bijvoorbeeld de speldjes, de muntjes en dat soort dingen vind ik wel weer echt tof om te vinden. Dus ik hoop dat de metaaldetector die er dan weer net tussenuit pakt. Ja, dat is gewoon net de vraag. Je moet er maar net overheen lopen. En ja, ik hoop dat we die gewoon dan net pakken, weet je. Het is een heel verhaal waarbij je niks zegt. Sorry dat ik het zeg, maar Tweede Wereldoorlog spullen vind je dan niet zo leuk. Maar de speldjes ervan weer wel. Dus je hoopt dat je dat ertussenuit zoekt. Je weet hoe een metaaldetector werkt. Dus je weet ook dat een stukje bomscherf ook net zo goed binnenkomt als een speldje. Waar misschien Napoleon gelopen heeft. Maar daar zeker weten ook de Duitsers hebben gelopen. Dat er veel meer bomscherven liggen als speldjes en medailles. Dat weet je. Toch? Of niet? Ja. Gerrit? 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 Oh, hier.
Gelukkig. Nou, dat scheelt. Soms, wat moet je zonder een Gerrit? Soms dan ben ik aan het zoeken en dan ben ik hem gewoon echt random kwijt. En dan heb ik hem gewoon laten liggen op die vorige plek. Weet je waarom je hem laat leggen, random, op de vorige plek? Omdat je geen fondsentas om hebt. Omdat je geen ding hebt, een holster, waar je je pinpointer in kan doen en je digging tool. Laat ik het je nog sterker vertellen. Je loopt wat in je zondagse pak. En je pakt heel nauwkeurig uit je zak de Gerrit. Als je metaaldetectiefilms maakt, dan maak je metaaldetectiefilms. Dan ben je bezig met metaaldetectie. Dan ga je met je handschoenen in de bagger en je kan met één hand kan je alles pakken en weer terugstoppen. Dan ga je niet in je zondagse kleren ergens je Gerrit verstoppen. En de digging tool is al helemaal weg en je handschoenen die heb ik al helemaal niet gezien. Eindconclusie voor Floris, als je kijkt tenminste. Blijf doorgaan zoals je doet, want je doet het onwijs goed. Je maakt onwijs mooie beelden. Probeer het govert zweepgehalte er een beetje uit te halen en ruil dat in voor een klein beetje meer professioneel metaaldetectie. Zorg dat je je spullen bij je hebt, zorg dat je om hebt wat je om hoort te hebben, zorg dat je doet wat je hoort te doen en maak je over het filmen maar geen zorgen, want dat zit wel goed. Hallo allemaal. Hunting Everything. Jens, een wat jongere filmer. En ik vind dat hij best wel leuk begint. Vrolijk muziekje, opzwepend muziekje. En hij vertelt wat er in de video gaat gebeuren. Dus je weet al een beetje wat er langs gaat komen. Leuke teaser van een koffer waarvan je precies niet laat zien wat erin zit. Dus dat is wel leuk, want dat wekt toch nieuwsgierigheid. Doe je slim. Ja, alleen je muziek, die moet je eventjes, als je klaar bent met de muziek, moet je zorgen dat de muziek uitveedt, dat die zachter wordt. Want nu in één keer heb je muziek, baf, niks meer. Leuk jullie kijken naar deze nieuwe video. Ergens aan deze rivier heeft vroeger een zwemplaats gezeten. En ergens aan deze kant. Dus ik ga het gewoon helemaal aflopen en kijken of ik wat plekjes kan vinden. En hopen dat er dan heel wat leuke dingen liggen. Veel plezier. Je mag er natuurlijk niet mee bemoeien, maar het is heel verleidelijk om reclame in je video te zetten. Dat kan, maar dan moet je wel mee opletten. Jij zet nu reclame in je video waar je geen samenwerking mee hebt. Dat is heel leuk, dat is heel lief, dat is heel aardig. En ik weet niet, misschien dat ze wel heel erg dankbaar daarvoor zijn. Maar je schetst daar wel een verkeerd beeld mee. Mensen die gaan dan jou associëren als een gesponsord kanaal en gaan dus ook verwachtingen van jou hebben. Want Coastra die heeft in principe maar 4 YouTubers die samenwerken met Coastra. En daar is Coastra heel erg goed voor. En ik denk dat het ook belangrijk is dat daar een scheiding in is. Dus wees voorzichtig met reclameposten. Ik heb nog niet eens zo heel ver gelopen. Ik heb hier mijn eerste signaal al. Hier. En dat is niet heel verkeerd, dus ik ben heel benieuwd wat hier allemaal ligt. Echt heel benieuwd. Probeer een standaard voor je camera te kopen. Of je camera aan te zetten als je een gaatje gegraven hebt. Of in ieder geval een manier te vinden waardoor je tijdens het graven niet je camera op je schep hebt bijvoorbeeld. Of op je hoofd. Want wat je gaat creëren is dat mensen helemaal zo moeten kijken om jouw film te volgen. En uiteindelijk komt pas het gedeelte als je ogen graven hebt. Dus laat je signaal zien, graaf je graatje, laat je gaatje zien, kijk wat je gevonden hebt als je een live dip wil doen of laat zien wat je eruit gehaald hebt, maar zorg dat je camera stil blijft. Dat kijkt heel veel rustiger. Een onderweg naar huis en misschien ook uit het water al. Een koffer is het water in, maar misschien. Maar wat leuk, ja! Dit meen je niet! Dit is vet, hé. Kan ik natuurlijk helemaal niks meer mee. Maar dit is grappig. Ligt er nog niet zo heel lang volgens mij. Doe je leuk. Doe je leuk. Bijna aan het eind van het filmpje laat je pas de koffer zien die je uit het water gehaald hebt. En dat zal waarschijnlijk ook wel de echte volgorde geweest zijn. Maar het komt gewoon heel goed uit. In het begin van het filmpje vertel je dat je een koffer vindt, maar nog niet wat erin zit. En aan het eind van het filmpje laat je de koffer zien met wat erin zit. En
je oprechte enthousiasme komt naar boven. Dat is leuk. Dat kijkt leuk. Dat kijkt lekker weg. Dan word je zelf ook enthousiast van. Like a bell cut. Leuke outro, niks mis mee. Je vraagt nog eventjes of iemand een duimpje mag doen of te subscriben. Dat is altijd leuk. Dat is goed, daar doe je het ook een beetje voor. Alleen de foto's voor de outro zou ik ook een muziekje onderzetten. Of ze iets korter laten zien. Want je kijkt nu echt 6, 7 seconden naar foto's zonder dat er wat gebeurt. Er komt een foto voorbij. Nog één. Nog één. Maar er gebeurt niks. Johnny, Johnny be good. Ouwe rot in het vak. Ouwe rot in het vak. Ja, eigenlijk hoef ik jou niet zoveel te vertellen, want jij weet eigenlijk alles al. Jij weet precies wat camera's kunnen en wat camera's doen. En je weet ook hoe je ze in elkaar moet zetten in de filmpjes. Toch, als ik jouw filmpje altijd opstart, word ik een beetje gedesoriënteerd. En dat is misschien goed hoor, want het is jouw stijl en dat past bij jou en dat hoort bij jou. En dat is jouw signature, jouw handtekening. Dus als je een filmpje opstart, hoeft eigenlijk jouw naam er niet bij, want ik weet al dat het van jou is. Dus op zich is dat wel heel goed. Maar ik ben redelijk hypersensitive. Dus als ik jouw video's opstart, dan krijg ik eerst allemaal lichtflitsen en Wolverine komt langs. En dan moet ik eerst nadenken, wat doet die in jouw video? En dan kom ik er pas achter, omdat je het heel kort, snelachtig zegt dat het om de schep gaat. Dat is heel veel informatie, heel veel licht, heel veel in één keer. Ik zeg niet dat het slecht is. Voor mij is het wat overdone. Maar wie ben ik? It's finally dry. To the beach yesterday, although I had a couple of decent fights. I want to go back because my viewers asked me if I could do another one on a farmer field. I'm gonna do one because I can do one now. Look at this. This is a badass. It's mine. Ja, dan vertel je eerst dat je gaat zoeken op een veld, want je viewers hebben daarom gevraagd, dus dat ga je doen. Vervolgens is de volgende clip weer de schep. Het schiet een beetje over naar een heel ander onderwerp. Het schiet van de hak op de tak. En dat is eigenlijk ook met wat je doet. Je doet 3 seconden clips een zin maken. Dat is, voor mij is dat heel verwarrend. Want die zegt pof, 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 pof. En dan in één keer weer die schep. En als je het dan toch over die schep hebt, ik doe zeker mee met de winwedstrijd. Want ik zou heel graag zo'n schep willen hebben. Ik vind hem heel mooi. Dus daar ligt het niet aan. Die schep is tof. In World War II bullet point. Tip. Oké, die is aan. Laten we hopen dat daar nog eens een volle is. In Zeeland. Heel, allez, toch hier, aan deze kant. Oeh, ja, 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 is volledig, hoop ik. Oh, ja. Tadaa. Ah, volledig, het kopje. De steel volledig, dan moeten ze in de kast vinden, denk ik, want... Cool! I swung my coil over it, and I see it already, barely. I hope you see it. Hey, is die video nou Nederlands? Belgisch of Engels? Oké? Okay. I had an experiment I wanted to try. There is black sand and I want to see if black sand has normally gold in it. I want to pan it. But yeah, 30 kilos of sand is not so much, of course. But it's blacker than black, that I can assure. Afsluiter is natuurlijk weer top. Ik bedoel, je laat zien dat je ballen en karakter hebt door in de regen door te gaan en wat je plannen zijn.
En je laat doorschemeren wat je nog gaat doen. Dus mensen kunnen nog geïnteresseerd raken in het volgende. Dus ze weten al dat er iets gaat gebeuren in een volgende video. Ja, ideaal. Ideaal. Hoi allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Vandaag een speciale video, want ik ben vandaag jarig. En ik heb mezelf een nieuwe metaaldetector cadeau gegeven. En ik ga jullie ook het cadeau geven. Ik ga een t-shirt weggeven. Een Garrett Girl t-shirt. Dus wat je moet doen, reageer onder deze video en dan maak je kans. Nou, als eerste gefeliciteerd. Het is natuurlijk onwijs leuk als je de slingers ophangt voor jezelf. Een toetertje erbij pakt. Het zijn zulke kleine simpele dingetjes, maar die maken een opening gelijk weer anders als alle andere openingen. En naast dat je jezelf wat gegeven hebt, geef je ook nog wat weg. Ik bedoel, dan moet je toch een schatje zijn of niet? Strand en ik heb vandaag mijn nieuwe metaaldetector mee, de AT Max. Dus ik ga hem uitproberen. Ik ben benieuwd. Let's go! Nou, ik heb mijn eerste twee Nou, leuk dat je ook een inbrengend muziekje in je soort van intro neerzet. Je zet een muziekje neer, je laat zien een stukje strand, je laat zien in ieder geval je nieuwe metaaldetector. Dus je creëert gelijk een gevoel. Vervolgens ga je op een hele correcte manier ga je, zeggen wat je gaat doen en met wat je gaat doen. En dat is op zich heel erg goed. Ik heb alleen het idee dat je precies van tevoren weet wat je gaat zeggen. Het is bijna net alsof je een briefje hebt hangen waar jouw tekst op staat. Probeer wat losser te worden. Het geeft niet als je een keer wat fout zegt. Dat maakt allemaal niet uit. Het gaat er meer om dat je lekker los, gewoon... Want hoe strakker je jezelf bent, hoe strakker het ook overkomt. Probeer gewoon lekker los te zijn. Hoi allemaal. Het strand was niet zo'n heel groot succes. Ik moet nog heel erg wennen aan de ET Max. Dus ik ben heel even op mijn eigen weilandje. Dus hopelijk wordt dat wat. Het waait wederom weer heel hard, maar we gaan ons best doen. Samen met mijn detector. Let's go. Nou, ik heb op het weiland mijn eerste vlos eruit gehaald. Nou, het strand was niks. Dat kan ik beamen, want bij mij is het strand ook vaak niks, maar ik vind het strand ook niks. En dan kom je op het weiland en dan geef je jezelf al aan dat het heel erg hard waait. Er zijn wat tips en trucs voor. Wind is namelijk een van de lastigste dingen die in Nederland altijd aanwezig is. Het waait altijd, zeker als je op de akker staat. Je kan een microfoon kopen waar zo'n, dat noemen ze een dead cat, zo'n harig ding op zit. Ik kan me voorstellen dat als je net een AT Max hebt gekocht, dat je centen wel eventjes genoeg uitgegeven hebt en dat je er niet op zit te wachten. Wat je kan doen is in ieder geval door je hurken gaan en je camera voor je houden met je rug in de wind. Dat scheelt onwijs veel. Wat je ook kan doen is een stukje stof kopen en dat gewoon met een plakkertje over je microfoon heen duwen. Het werkt niet zo goed als een echte microfoon met zo'n dode kat, maar het houdt wel heel veel wind tegen. Probeer van tevoren te bedenken dat als de wind hard waait en jij hoort het op je computer slecht, dat iedereen het slecht hoort. En er is niets ergers dan naar een video luisteren waar je niks van hoort. Dat is vervelend. Dus... Nou, ik had hier een signaal. Ik weet niet meer precies hoeveel. Maar dat ga ik zo eventjes laten horen. Maar ik heb een muntje gevonden. Mijn eerste muntje met de ET Max. Yes. Nou, zie je nou, ik geef je het advies en zonder dat je de video hebt gekeken, doe je het eigenlijk zelf al. Deze clip was namelijk bijna windloos, terwijl er toch echt dezelfde wind stond. Top outro. Kort, krachtig, duidelijk en je eigen logo in beeld. Simpeler kan niet.
Sebastiaan, toppertje. Sebastiaan, ja, dit wordt tricky, want Sebastiaan is nu nog een vriend van me. Dus ik hoop dat ik niet te streng voor hem ben. De eerste plaats hebben we naar een winactie zitten kijken. En dat is hartstikke leuk. Dat is zeker leuk, want je kan ook nog een tas winnen waar mijn logo op staat. Maar dat clipje duurde bijna 10 of 12 seconden. 10 of 12 seconden, dat is lang. Je zit gewoon 12 seconden te kijken naar de winactie. En dan weet je nog helemaal niet, stel je voor je bent nieuw. Je klikt voor het eerst op een video van Sebastiaan, de Dutch Metal Hunters. Je hebt nog nooit een video gekeken van metaaldetectie. Dan zit je eerst 15 seconden naar een winactie te kijken. En je weet nog helemaal niet waar het over gaat. Dus houd dat kort. Houd dat kort en zorg dat het ergens even voorbij komt. Mensen weten het wel hoor. Als het te winnen valt, dan komen ze er wel achter. Dikke intro. Ik bedoel, niks mis mee. Filmtechnisch onwijs goed. Zit lekker in elkaar geëdit. Kijk lekker weg. Lekker muziekje eronder. Ik bedoel, een paar ruige mannen in beeld. Ruige muziek. En je weet wat je gaat verwachten. Bonken, klei en bagger. En dat is wat we willen zien. En daarna natuurlijk dik je eigen logo. Valt niks op aan te merken. Oh, wel. Het enige wat erop aan te merken valt, is dat het bijna een minuut duurt. Plus dat we daarvoor al bijna een halve minuut hebben gekeken naar een winactie. Dus we hebben anderhalve minuut video bekeken waar nog geen metaaldetector in te pas is gekomen. Anderhalve minuut hebben we gekeken zonder dat de video echt begonnen is. Dat is veel. Dat is echt veel. Van een oude label. Hier zie je dat de edit skills al wat omhoog gegaan zijn, omdat je de label terug ziet komen in een pipvorm. Dus een uitgesneden label in het beeld met de tekst eronder en eventueel informatie. Wat is het? Wat is het? Wat is het? Je kent het niet. Wat is het? Wat is het? Het is een dubbeltje. Een duppie? Zilveren. Ja, van Juliana. Juliana? Het is gewoon, wat is het? Wilhelmina? Nee, Juliana. Zilver? Nee. Gewoon een normale? Ja. Oh. Goed om niet alleen maar de topvondsten in beeld te brengen, maar ook de gewone vondsten en soms zelfs een klein beetje teleurstelling dat het geen zilvertje is. En dan doe je iets wat eigenlijk bijna geen enkel ander YouTube kanaal doet. Dan ga je in het donker zoeken. En ik moet je heel eerlijk toegeven dat het er nog best wel goed uitziet ook. En dat komt omdat je goede belichting hebt. Je hebt een lekkere lamp op je kop zitten. En daardoor kan je in ieder geval zien wat er gebeurt. De ene keer wat meer dan de andere keer. En als het wat slechter weer is, komt het wel eens wat minder goed over. Maar ik vind wel dat je lef hebt door het gewoon wel te doen. Volgens mij zei ik in het begin van de video dat je wel foto's kan maken van je vondsten aan het eind van de video, maar dat je het dan moet inpakken, dat je het moet aankleden. Nou, dit is echt zo'n voorbeeld dat je het ingepakt hebt en aangekleed. Je bent creatief geweest met de foto's maken. Je hebt er een muziekje onder gezet. En het duurt precies lang genoeg. Dus, ja, daar krijg je dan wel weer een pluim voor. Dan komen we aan bij Fink MD.
ThinkMD die heeft best wel creatief een intro gemaakt. Alleen er staat niks. Het is een soort Maya kalender die ronddraait en een appelvink die de andere kant op draait. En die slaat natuurlijk op jouw naam, dat is logisch. Maar er staat niet dat je metaaldetectie doet of magneetvissen of wie je bent of hoe je kanaal heet. Het is gewoon een appelvink die de ene kant op draait en een kalender die de andere kant op draait. Het is wel mooi gemaakt, maar het zegt niks. Hallo kijkers, tof dat jullie weer kijken. Degene die nieuw aanschrijven, mijn naam is Dirk. Dit is mijn zoekmaatje Ben. We zijn hier weer op een mooi akkertje. Het weer zit mee, het zonnetje schijnt. Ja, daar hebben we hem weer. De bewuste Nederlandse wind. En dan ook nog eens het zonnetje aan de verkeerde kant. Met alle goede bedoelingen probeer je uit te leggen wie je bent. Je verstaat het alleen niet. Ik heb alleen verstaan wie je maat is. En vervolgens gaat je camera langzaam met je hand iets omhoog, waardoor het zonnetje steeds meer vat op je lens krijgt en je tegencompensatie krijgt, waardoor jij steeds donkerder wordt. En uiteindelijk hoor ik alleen maar een vlek mompelen in de wind. Dat is zonde van je tijd. Dan kan je beter stilstaan met het zonnetje tegen je in plaats van met je mee. Want dan krijg je die tegenbelichting niet. En zoals ik al vaker gezegd heb in deze video, probeer een plekje te vinden waar de wind wat minder vat op je microfoon hebt. Zo ben je verstaanbaar en beter zichtbaar. En heb je meer rendement van je tijd. Dat is leuk. Misschien wel van de boer geweest. Dat ken ik ook nog natuurlijk. Eens even kijken. Hij is deels van hout ook. Best wel een leuk dingetje dit. Hier zie je dat je op je knieën zit en waarschijnlijk zit je met je rug in de wind. En daardoor ben je veel beter te verstaan. En is ook je beeld beter zichtbaar. Je hebt hier een zakmesje gevonden en dat vind je een leuke vondst. En dat geef je op te kennen. Ja, eigenlijk moet ik zeggen, dat klinkt gewoon leuk. Ik bedoel, je hebt een lekker accent. Laten we daar niet omheen springen. Je hebt gewoon een lekker accent. Wat het ook wel grappig maakt. Absoluut. Welke het is, weet ik nog niet. Maar die gaat in het muntendoosje. Die vakje met het ristje dicht. Ja, ik heb mijn doosje niet bij. Ik heb wel een bak. Een apart bak. Wat gebeurt hier? Blijkbaar heb je iets gezegd, alleen dat is niet meer te verstaan. Je hebt een bepaalde kink in de kabel. Net als dat ik nu heb. Die kink in de kabel, die moet je eruit knippen. Mensen, al die oneffenheden moet je er gewoon uitknippen. 1,5 uur video is 10 minuten beeld. Dat is ongeveer de richtlijn. Nou, dit kan je er allemaal uitknippen. Is nergens voor nodig. Je kijkt naar iemands rug die in zijn zak zit te frummelen. En je praat, maar dat is niet meer te verstaan door een debug. Maakt niet zoveel uit. Knip het eruit. Niemand die het merkt. Pluspunt. De muziek past goed bij het beeld. B, jij haalt het wel, maar je maat haalt het niet. Of net niet. En je laat ook duidelijk zien dat hij een napoot hebt. Dus er begint toch binnen mij wel wat te lachen. Vind ik wel leuk. Ja. Dus dit is wel weer een soort clip die je pluspunten hebt. Absoluut. Nou, ik heb mijn best weer voor jullie gedaan om er een leuke video van te maken. Ik zie dat veel van de kijkers nog niet geabonneerd zijn. Dus doe dat even. Dat is het enige wat ik van jullie vraag. Vind ik erg leuk. Laat een leuke reactie achter. En ik zie jullie bij de volgende video. Outro is op zich best wel goed. Ik bedoel, je kijkt in de camera. Je vertelt wat je van de mensen verwacht. En je vertelt wat je gedaan hebt. Dus daar is eigenlijk helemaal niks mis mee. Waarom niet dat je camera totaal helemaal uit focus was? Dus ik zit gewoon door een of andere plexiglas
naar de overkant te kijken. Of ik heb de bril van mijn opa op. Maar ik zie je niet. Ik zie gewoon een of ander vaag beeld die daar tegen me zit te praten. En dat is jammer, want je hebt van die mooie kikkerogen. En je kijkt recht in de camera en je vertelt het leuk. Alleen we zien je niet. Probeer, als je zoiets gedaan hebt en waarbij het extra belangrijk is dat je duidelijk in beeld bent, probeer na het filmen eventjes te kijken wat je gefilmd hebt. Ben je niet tevreden, doe het even opnieuw. Het is helemaal niet raar om iets twee keer te filmen. Je kan het beter vier keer filmen in plaats van één keer slechter opzetten. Dit zijn kleine dingetjes waar mensen toch best wel heel kritisch naar kijken. Dus, dit was hem weer. De eerste, of misschien wel de laatste, reageren op. Ik weet wel dat het heel makkelijk is om kritisch te zijn naar andere mensen. Of om kritiek te leveren op een andere video's. Terwijl ze daar best heel veel energie in gestoken hebben. En ik weet ook wel dat het niet leuk is om te horen. Of niet leuk is om te zien. Maar ik denk wel dat het belangrijk is dat mensen die echt door willen gaan met YouTube. En echt ervoor willen gaan. Dat die openstaan voor deze kritiek. Ik sta er in ieder geval wel voor open. Dus als mensen kritiek naar mij toe hebben, kunnen ze dat altijd bij mij kwijt. Als er iets niet goed is of als er iets verkeerd is, meld het mij. Want ik doe er wel wat mee. Of ik probeer er wat mee te doen. En zo denk ik dat door een minder leuke noot opbouwende kritiek voor de volgende video's weer opbouwend kunnen zijn. Ik weet eigenlijk niet eens meer wat ik zeg. Het is goed bedoelde opbouwende kritiek. En voor degene die nu boos op me zijn,